Ik wilde u laten weten dat vanochtend op een aantal plekken op Bonaire huiszoekingen zijn verricht in het kader van een grootschalig onderzoek naar witwassen, naar de verdenking van witwassen hier op Bonaire. Het gaat om 2 verdachten die hier op Bonaire woonachtig zijn. En het onderzoek wordt uitgevoerd, het onderzoek onder de naam Torbes, wordt uitgevoerd door het Combi-team uit Nederland. Het Combi-team is een team van financieel opsporingsspecialisten, waar meneer De Boer dadelijk nog iets over kan vertellen. En dat Combi-team wordt vanzelfsprekend bijgestaan en ondersteund en er wordt samengewerkt met de mensen van het Corpus Politie Caribisch Nederland, het RST en de Koninklijke Marechaussee. Het onderzoek richt zich op witwassen. Het is begonnen in februari van dit jaar en heeft inmiddels zoveel informatie opgeleverd dat wij het nodig vonden om meer bewijs te verzamelen dat er inderdaad sprake is van witwassen, om op diverse plaatsen huiszoekingen te verrichten. Dat gebeurt in woningen en in bedrijfspanden. En het onderzoek richt zich dan ook niet alleen op de gedragingen van die personen, maar met name ook op de gedragingen die rechtspersonen, bedrijven die in handen zijn of onder invloed zijn van die personen, wat die bedrijven allemaal uitvoeren op dit eiland. Tegelijkertijd met de aanvang van de zoekingen vanochtend hier op Bonaire zijn ook in Nederland op verzoek van het Openbaar Ministerie BES 2 doorzoekingen geweest in een woning en in een bedrijf, die wij ook weten te linken aan de verdachten die hier op Bonaire verblijven. Een belangrijke doelstelling van het onderzoek is ook om, als er witwasgelden te vinden zijn, vermogensbestanddelen te vinden zijn, om die ook af te nemen, om dus het criminele geld af te pakken. Het Openbaar Ministerie op de BES, en dat heb ik al vaker verteld, vindt dat Bonaire als eiland, en dat geldt eigenlijk voor de BES-eilanden in het algemeen, een risico kent in die zin dat het aantrekkelijk kan zijn voor witwassen. Gelet op de karaktertrekken van het eiland, de manier waarop de economie is vormgegeven, de manier waarop we nog aan het bouwen zijn eigenlijk aan een overheid op deze eilanden, maakt het wellicht voor witwassers aantrekkelijk. En daarom willen we als Openbaar Ministerie met alle partners die we kunnen vinden, proberen om, als dat zo is, om daar iets aan te doen. En daarom ben ik heel blij dat we op de BES-eilanden een samenwerkingsforum hebben gevonden, waarin we met de lokale opsporingsinstanties, maar ook bijvoorbeeld met de Belastingdienst, met de Financial Intelligence Unit, maar ook met financieel specialisten, zoals van het Combi-team uit Nederland, eigenlijk informatie verzamelen, met elkaar proberen zicht erop te krijgen. Wat is er eigenlijk aan de hand op de eilanden? En, als daar reden voor is, ook opsporingsonderzoeken te doen. Vandaag is eigenlijk een van de eerste onderzoeken die uit die samenwerkingsvorm is voortgekomen. En ik heb er goede hoop op dat daar nog wel meer resultaten uit voortkomen.